Oogjes Dicht is een super tof boek, gemaakt door Tine Mortier en Juri Slegers en het is uitgegeven door de Eenhoorn. Oogjes Dicht. Het is stil in de jungle. Muis stil. Iedereen is in een diepe slaap. Iedereen? Nee, toch niet? Tika, die is klaar wakker. Tika slingert als een aap tussen de bomen. Bliksemsnel gaat ze. Mam, die wordt er stapelgek van. Tika, kom naar beneden. Het is bedtijd. Maar Tika, die luistert niet. Ze klautert en ze klimt. Ze slingert en ze slungelt. En ze raast als een raket door de jungle. En ze schreeuwt er dan ook nog eens bij. Tika is een luiaard. En eigenlijk zou ze erg traag moeten zijn. Heel veel slapen en doodstil in een boom hangen. Zo weinig mogelijk bewegen. En vooral, niet schreeuwen. Maar daar heeft Tika geen zin in. Ze wil slingeren, luidkeels, het hele oerwoud door. Mam zit met de handen in het haar. Alles heeft ze geprobeerd, maar niets helpt. Slaapliedjes? Nee. Verhaaltjes vertellen? Ook niet. Een lekker warm bad? Ach wat, Tika die is en die blijft klaar wakker. En ook op school gaat het niet goed. Soms valt Tika tijdens de les in slaap. Het is niet erg, dat doen andere luiaards ook wel eens. Maar Tika, die snurkt erbij. Erg hard. En zodra ze wakker is, begint ze weer te schreeuwen en te slingeren. Tika's vriendjes zijn een beu. Jij bent te druk, Tika. Te wild, te luid. Eigenlijk ben je niet lui genoeg. Misschien ben je helemaal wel geen luiaard. Op morgen komt de buurvrouw langs. Dat het zo niet verder kan. Dat de hele buurt geen oog heeft dichtgedaan. Dat mam en Tika maar een ander plekje moeten zoeken in de jungle. Een stukje verderop. Waar niemand hen kan horen. Mam, die is zijn einde raad. Zo kan het niet verder, kind. Straks verliezen we ons huis nog. Nacht, blijf jij hier. Geen geslinger, geen geschreeuw. Begrepen? En Tika geknikt. Ze heeft het begrepen. Vannacht zal ze tonen dat ze een echte luiaard is. Maar Tika kan niet slapen. Met de wijd open oren hangt ze in een boom. Ze hoort elk geluid in het oerwoud. Elk ritsel, elke krak, elk zuchtje wind en elk vallend blad. En dan ziet ze iets vreemds. Wat een vreemd ding, denkt Tika. Het is een beetje eng. Zou het bijten? Krabben? Slaan? Het ding doet niets. Zacht is het wel. En knuffelig. Tika wordt er zelf een tikje moe van. Het is stil in de jungle. Muis stil. Iedereen is in een diepe slaap. Iedereen? Nee, toch niet. Slaap wel.